We staan hier vandaag in Oostburg op de markt en er is een schitterende winterfair georganiseerd. Het idee, je hebt veel moeten over vergaderen, vertel eens. Nou, het idee is eigenlijk ontstaan tijdens gewoon een gesprek 's avonds tijdens een wijntje. En wij wilden daar graag iets mee gaan doen, maar wij wisten niet helemaal hoe wat waar. Dus samen met Christa hebben wij het een en het ander besproken, maar wij dachten, ja, dat kunnen we natuurlijk niet alleen. Wij vonden eigenlijk zelf dat er best wel een organisatie kon komen die wat ging doen met het geheel in Oostburg. Om Oostburg wat meer op de kaart te zetten. Vandaar dat wij gezegd hebben van ja, misschien moeten we iets organiseren waar iedereen het in kan vinden en over kan hebben na die tijd. Die winterfair die moest ervoor zorgen dat eigenlijk de ondernemers weer dichter bij elkaar kwamen te staan. En dat mensen daar gewoon een leuke gezellige dag/avond zouden kunnen hebben. Dit zijn hoge klompen. Wordt veel gebruikt door mensen die bescherming op hun hele voet nodig hebben, zoals stratenmakers, veeboeren, zulke soort dingen. Want zo'n koe kan natuurlijk zo doen, hè? Dan is het prettig weer beschermen. En dit zijn lagen. Dan zit die kap er dus niet op. En dan heb je dus een leren band met een kussentje. Heel comfortabel en veel gebruikt door mensen ook die een hoge wreef hebben natuurlijk. Weet je dat je zag rijden? Oké. Ik weet het zeker. Hier heb jij dat ei verstopt. Hier heb jij dat ei verstopt. Kijk. En dan kunnen we het allemaal goed zien. Hoe die het doet. Klik. Het eitje is kapot. Kom. Oké. Ja, wegwezen. Weg, snel, snel. Weg. Maar dan komt hij nog een keer. Als je zo je eten moet zoeken. Nee, zie je dat? En zo, en ook zo'n dagjager uil vliegt dus helemaal naar huis. It's hard, but when you're having fun, there's a world outside your window, and it's a world of red. Hallo. Hallo. When you want to blow away, it's the bitter sting of tears, and the Christmas bells that ring there are the clanging chimes of tears. Well, tonight we're reaching down, touching you. Juist wel, lekker man. Ja. It's Christmas time. His love. Mijn vraag is van hoe het verlopen is, een beetje naar tevredenheid. Ja, ik denk dat het in het geheel gewoon goed is gegaan. Vanmorgen begon natuurlijk echt met heel erg slecht weer. Maar gaandeweg de dag werd het mooi weer. En ja, dan kun je het gewoon zien dat het gewoon volstroomde op de pleinen en in de winkelstraat. Dus ja, ik denk dat we mogen terugkijken op echt een hele mooie dag.